Nou, die vermaken hem hier, Joert, voor elke. Handen voor! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joert is het tweede peeskedij en ik mag Joert alle bands op iPop onderkort praten. Ik heb juist er zelf wel even wat kaartjes maken, maar een beetje tekst. Ik probeer ze vol mogelijk te holen, maar een PS-tag worden is altijd handig. Dus die neem ik mee. Zaken geeft huis mee. Maar je oren komen. Ja, die ben VIP's. VIP's, Very Important Persons. Dat betekent hele belangrijke mensen. Zaken geeft huis mee. En hoi! En dit liet smokkeltje gaat naar opa en Beppe. Skoppen. En de bal met ik maakt ik zaken. Ze is een skopte. Ja. Skopper. Dus Ildo gaat naar Burger naar opa en Beppe. En zaken gaat huis mee. Dus voor mij is het een hele leuke midje van. En Jonne, wie neem je mij via het net te abonneren en te liken? Nou, we zijn in Nederland. Kaartjes maar. Even zien, we hebben Hinnemata. De tent. Dus even hier, we hebben Hinnemata. Hier is de eerste tinte, dit is de 10e tinte. Daar sluiten ze Jonek aan. Zaken had een panakooi voen, dus ik zal je hem even meenemen, want die is natuurlijk een voetballer. We kennen dat was. Ja, hier is het. Nou, die vermaken hem hier, Joert, voor elke. Is een element. Hoppa! Nou, je maakt maar een mooi balje. Oh, waar is die bal dan? Oh, hij had die bal. Neem het een blokje om, ik zie die samen, ja? Nou, die vermaakt hem nog. Even zien, dan hier we hier binnen nog een soort jeugdhok. Ja. En daar even zien. Ja, nog een stukje tabak. En dat is echt voor de band tot een mierenstoven. Dus ze gaan echt aan alles tacht. Eikepop. Nou, maar we zien. Dit is het jeugdhokje. En hier komt echt muziek. Bruno Rumler komt hier spelen. En ze gaan je sminkjurk. Smink. Knutselje. Oh ja. Dan gaan we terug naar wat is nou het handigst? Het rokhok. Dat is binnendoor, hè? Dus hier hebben we een beetje rokhok. En dat is hier binnen in de sporthal. Dan zijn dus 3 locaties, 3 podiums. Dan ben je nog gedrukt waren, nog weer tarierings. Nou ja, en hier beginnen ze dan aan los. Overal bij elk podium zit ik dan een eigen baat. Gaan we er wat nog, team? Yeah! En dan is hier nog een tintetje hoor. En dat is de tongertinte. Nou, wil je net of je tongen krijgen? Sauna-tent. Ja, dat is een goed waan trouwens. Ja. En hier ben ik druk de waan met de tarierings. Eerste instrumenten staan al. Barst het weer. Dus dat is zo wat. Dus je zult me aan wel heen weghelpen, misschien tussen de podiums. Ik heb mijn kaartjes bij me. Bij mij is er een hele mooie midje en Janne van. Nou, het festival gaat los. Ze beginnen in het jeugdhonk met zanger, troubadour Bruno Rumler, bekend van Lied. Die zal de band hier even vernuiveren, dus we beginnen los. Ja, even ervoor. Beetje ervoor. Dan mooi op je plaats. Op je plaats. Handen voor. En op je plak. Handen voor. Voesten mooitje. En op je
Is hij? Oh, zie je wat tattoo plakt? Hij is ook zo'n coole tattoo. Ik had er een, hij. Shit. Ja. Shit, dan kiest die scannen met die telefoon en dan komt ze op je YouTube kanaal, hij. Dus ik vlog hij nu. Ja, hoor. Oh, leef niet. Nou, zakenbloot nog even in het jeugdhonk. Wij gaan terug naar het volgende podium. Daar maken aan de eerste band aankondigen. Ja, buur. Nee, buur. Geweren zitten raak en bommen vallen zwier. Wij leven hier in vrijheid en drinken liters bier. Wij roepen en we zongen en nu is met taal. Wij douchen en we springen, zo lekker met normaal. Wij tinken die oren en nemen er nog hier. Wij bidden hier op Hooipopus, het is net voor stier. Rot op mij die corona, ik roep daar lekker om. Want op deze feestdag is alles weggewoon. Praat eens jongens, speel je, het Fries dat is uw staal. Van kruttenbier en vrijheid, een deel van uw verhaal. Jongens, iPop 2022, 24 uur iPop, we winnen los en jou het up, give it up. Jouw haren, voor alle grote applaus voor de one and only Chits Vlog. Nou, goeie, allereerst maar een applaus voor Susanne. Wat te gek noemen, dankjewel. Hoi, mijn naam is Chits. Ik doe inderdaad de Chitsvlog voor Omroep Friesland. En ik ga de artiesten alliëren van je presenteren, sinds waar komen en hoe wat. En als allereerste stiert op de plank in 2020 naai, in 2022 naai, alle je hippe verskes en dan in een Fries jaske. Ik zou zeggen, jou zo'n David applaus. Ja buur, nee buur! Softies in de neus, en dat was zelfs van de zeer. Softies op de voet, softies in de vloed, softies in het spoor. En andere was toch zij is snel vlot en ik hoor het van boven, je kan maar iets, was allemaal maar niet te zoeken. Wat een Kleurje de brood met die wijs. Nou jest er vanzelfs echt bij. Zo mooi, dat is het best. Want er is maar één, zoals die. En zij is het. Asje, en dan even de waardmeester onder is, jongens. Oh, let cool. Zit eronder, dat is mooi naar je tattoos. Ja, vind je mooi. Te gek, jongen. En doe eens die in de nekken. Ja, zie Oh, awesome. Maar het mooiste is nog, en dat geluid zal waarschijnlijk gedaan, maar niet het mooiste. Hoppa. Hey jongens, wat mooi om te winnen. Zeker. Gaan we er nog die? Absoluut. Ja, nou, het is schitterend waar, jongen. Dus, uitverkocht. Echt nog? Ja, dus aan plan gas. Een feestje. Ja. Ah shit, de tent rent wel aardig vol. Een hele goede middag. Nou, je staat al wel heel goed achterin, vind je me nou? Kom eens een beetje naar voren. Ik bied net. Ja, sure. Hey jongens, Jan is het project van Sjonger en Veskeskroer Jan Hoekstra. Hij is al van jongs af aan in het dwalen bij de muziek. En uiteindelijk ook eigen Veskeskroer. Eerst in het Engels, daarna in het Hollands. En ja jongens, nou echt in het Fries. Ik zou zeggen, jou een daverend applaus. Hier is de band, Jan! Zet hem op, jongens! Ja, mooi, dankjewel. De band, Jan, jongens! Maar zelfs maar, wat is het toe?
zenuwachtig, maar dat is goed, hè? Maar die trekt een beetje binnen, hè? Zet hem op, hè? Daar gaan we. De man bent er al klaar voor. Goedemiddag. Jongens, je wat mistig. Ga je er ook het les van? Beetje dier. Nou, ik viel me helemaal tussen deze man. Want, nou ja, als we op Piek Mondel kwam, ik en Sjoerd al jaren. We zitten op dezelfde basisschool. Maar ik en Sjoerd denk ik toch wel het beste. Doet hij de Friese Koning Redbad spelen. In het theaterstuk over Koning Redbad. Dus ik weet dat Sjoerd alles bij het en ziel doet. En ze doet dat echt met deze band, Sjoerd en zo. Ik zou zeggen, jou zo'n David applaus. Je bent Sjoerd en zo! Geef eens even zin, hè? Nou, we hadden even een lekker chill momentje. Zaken ik zit hier lekker boeten. Even lekker van het zintje genieten, want het is echt heel leuk waar. En het is smoordruk op het plein en hier is het lekker rustig. Maar ja, het festival is volop on the go. Het gaat hartstikke leuk. En de meesten zijn al je blij en happy, dus het is een heel leuke sfeer hier. En ja, zakengitaar, ze wennen hoe is mijn Paak en Beppa die ben hier. En dan Jelke en ik blijven nog even, want het feestje is nog lang niet in. Volgende op het programma is de band Vol Gas. Echt een lekkere boerenrock, dus daar ga ik even volop van genieten. Nou, doe je jong! Jongens, de hele tent op groot vol. Zou uit de plaats zien. Maar boerenrock, je bent zo prachtig. Kastraal in de ruggen, mocht enkel die in elkaar zitten. Als die ik niet op het werken, ik hoor een net in om, de trekker weer terug. Een hele goede jongen! Ben je een beetje klaar voor de komende band? Ik ga jij tot de man net zoveel te melden hier en graag los doen. En dat het poep en piep gehouden dan omheen lijkt. Dus ik zou zeggen, lekker staan op poep te roepen. Applaus voor Jenniza! Ja,
tenten, de tenten. En dan komen Joop Obama en de presidents. Joop Obama, dat is toch... Nee, net al. Nee, Joop Obama, of Obama, dat is toch altijd van de illegale zenders, is dat? Oh nee, van de zenders die net zenden, maar het wordt dan. Die. Joop Obama en de presidents. Wie wat er bij vertrouwen? Wie hield ik maar heel kwartier. We gaan op naar de volgende band. Kom nou! Ja. Ja, Maurits. Wat doe het? Nee. Hé maatje. Ja. Hij langzaam weer. En nou zwart beeld. Nee, hier zo nog op. Nee, jongen. Nee, shit, er zit nog 20%, jongen. Shit, wat je? Ja, nou, jullie vandaag, hè? I don't know that. Ja jongens, we zijn takkaam aan de laatste band. Dat is in deze tent hier achter me. Hoe zo'n 10 minuten maar je hun los, de NNB. Ik ga echt een schitterende dag gewoon. Machtig om al die mensen te zien die weer genieten van zo'n soort van festival. En wat is het goed georganiseerd, dit iPop. Echt, ja, chapeau. Echt te gek. Het is echt een schitterend festival. Ik had het lekker leuk, hoor. Oh ja, man. Ja, we moeten nog eventjes weer waarom naar de baan. Ik zou zeggen, vond je vandaag een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw topje omheen en via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Hey hoi! Tot een nieuwe chatsvlog!